Advocaat Silveran heeft veel kritiek op het OM. Gisteren was er een ruimte voor de advocaten van Miguelangelo Lo Martinez, de leider van de politieke partij CAM, die eerder te horen kreeg dat het OM 8 jaar gevangenisstraf tegen hem eist vanwege verschillende drugstransporten. Gisteren was het ruimte voor de advocaten en die namen de tijd om aan te geven dat in hun ogen het OM niet correct handelt in de zaak met Miguelangelo Martinez. Op 27 oktober zal de rechter uitspraak doen. De rechter heeft zijn tijd genomen, maar volgens de advocaten Pepi Silveran en Marije Vaders zou er heel kritisch moeten worden gekeken naar de bewijsstukken van het Openbaar Ministerie. Zo zou er heel veel eigen mening en vertalingen die verkeerd zijn zitten in het nalezen van de gesprekken die Martinez heeft gevolgd. Ook zijn heel veel zaken via Sky ECC gegaan. Dat is een systeem waarbij in eerste instantie mensen met elkaar kunnen praten zonder dat het nageluisterd kan worden. Maar dat is toch door het Openbaar Ministerie gelukt. Maar het heeft zijn nadelen, vooral omdat je alleen maar één kant van het verhaal hoort en dus niet de reacties van de andere kant. En dat kan tot foute interpretaties leiden, zo zeggen de advocaten. En dat is ook moeilijk om als bewijs te gebruiken. Zoals gezegd, 27 oktober of eerder, als de rechter dat bepaalt, krijgen we de uitslag.